Margreetje, je staat hier op de Kunstmarkt tijdens de Admiraliteitsdagen in Dokkum. Met wat voor werk sta jij hier? Ik sta hier voornamelijk met de aquarellen. En maak je deze zelf? Maak ik allemaal zelf. Ja, puur handwerk. Heb je de kennis zelf bijgebracht om dit te maken? Gedeeltelijk. Ik heb een creatieve opleiding gehad lang geleden en ik heb een cursus gevolgd en ik doe dit nu 10 jaar. Dus het grootste gedeelte is eigen ervaring. Ja. Ik zie dat jij je specificeert op een heel bepaald onderwerp. Kun je daar wat over uitleggen? Je bedoelt de portretten? Ja, dat vind ik het mooiste om te doen. Dus daar ligt mijn hart eigenlijk wel. Dus om die gelijkenis te treffen en ja, daar doe je het voor. Hey Ruud-Jan de Dosje, mij op het straattheater bij de Admiraliteitsdagen. Wat is dat een fantastische... Dank u wel. Ik ben echt de patiënt. Dat is, ik ga overal les van. Ik ben echt helemaal van boven tot beneden. Ik ben gewoon helemaal ziek. Maar dan ga je een hele goede dokter in de ster. De chirurgijn. Die maakt iedereen beter. Hij heeft niet om 2 keer beter maken. Dat komt elke keer weer waarom. Is het mooi om dit te doen? Ja, geweldig. Ja, heel mooi. Super. Dan zit ik helemaal in die rol, doe ik er niets hiervan. Ja, als je een keer iets aan de pak zit, dan 16 jaar al en dan ben je helemaal in een element. En dat is natuurlijk helemaal de bedoeling van het hele gebeuren hier. Maar hoe vol ben je dit hele theater aan het doen? Nou, dit hier ben we mooi de 60 mensen. Vorig jaar winnen zat ik net hebben, dit is mijn eerste keer dat ik mooi spelen. Maar vorig jaar winnen er 24 en nu zitten we op dik de 60. Ja. En het is vermakelijk, want ik zie een hele programma's met plezier naar hem zien. Ja, zeker. Echt een hele sterke niet gewoon. Het is meestal mooi en ze willen mooi doen. En het is het rennen, het vierde blauw kon staan en dat is gewoon hartstikke mooi. Maar de teamwerk, we hadden een ploegwerk, we houden gewoon een mandje voor deze jongen. Teams die nog even oefenen en dan komt ze naar bouw kwam. Dat maakt het zo zwaar en dat maakt het uiteindelijk steeds in de ster gewoon een geweldig toneelstuk kwam. Ja, wat ben je meer aan het doen? Vooral wasje, dat doen we hier de hele godgonske dag. Nee, en we gaan nog niks verzinnen, jongens. En lees eens uit, hoe doe je hem de was dan? Hoe gaat dat? Als het eerst hierin kwam en dan een paar keer op koeler en dan was het uitwringen en dan hing je weer op. En het water komt hier uit de stadsgraf, dus dat is wel... speciaal grachtwater en dan wordt het heel heerlijk fris en het roekt echt goed, hè? Ja, het is echt zegenen, ja. Wij jouwen nergens om, wat voor vlekken wat er ik ben in de klingen zitten, hè? Ja. Oh ja, wij zijn wel wat wend, want die stadswachten, hè? Nou, die hebben altijd onderbroeken 2 weken aan en dan draaien ze hem ook nog een keer om. Dat is zo smoor. Nou, dat zegt die Cesar, dat is min te wasje, maar waar is dan mooi? Ja. Zwaar gezet, vast erop, zwaar gezet. Ik ga mijn vrouw voor, hè? Ja, werkelijk weer. Ik dochter er weer, hè? Wie vroeger op een Keppelstraat op een lichte zeden trouwens. Het is een mooie, gezegende dag.